andere wagen, maar dezelfde trots. En Overdorp, daar zijn ze opa nog lang niet vergeten. Hallo Piet, als oud collega mag ik je hartelijk feliciteren, want ik hoor dat je een 50-jarig huwelijk in gaat treden. Ook je vrouw, jou natuurlijk hartelijk gefeliciteerd. Ik ben de eerste die geïnterviewd wordt en tevens een videootje van je gemaakt wordt en waar ik op mag verschijnen. Ik vind het een hele eer. Ik wil je bij deze ook eventjes nog die oude foto laten tonen van de zaak waar jij hier tussen staat ergens. Je hebt nog een heel klein jong smoeltje, alleen je bent nou een klein beetje ouder geworden. Het is haast niet merkbaar hoor. Ik hoop dat je hier erg gelukkig mee zal zijn dat je kleindochter dit gedaan hebt. En ik wens je veel plezier, ook namens alle oud-collega's. Ja, ome Piet, ome Piet en mevrouw Piet, hartelijk gefeliciteerd. Het 50-jarig huwelijk. En we zien elkaar nog wel, hè. En mevrouw van Leeuwen, van harte gefeliciteerd met de 50-jarige trouwdag. Ik heb niet lang met u gewerkt, maar toch wel fijn. En ik hoop dat u nog vele jaren gelukkig getrouwd zult zijn vanaf deze kant van Kars. Oma Piet, van mij kant ook van harte gefeliciteerd met uw 50-jarige huwelijk, ook uw vrouw natuurlijk. Ik heb nog nooit met u gewerkt, maar ik ken u wel van de korte tijd dat ik hier zit. En nog veel geluk verder. Van Dio. Goed gedaan, Piet. Van harte gefeliciteerd met je feest. Nog vele jaren in gezondheid. Ja? Ome Piet, van harte gefeliciteerd met je 50-jarige huwelijk. En ik hoop voor u dat er nog eens een hele hoop jaren bij komen. In goede gezondheid. En dat we dat allemaal nog mee mogen maken. Van harte. Piet, ik heb gehoord dat je bent een feestje aan het bouwen. Niet? Ik op de eerste plaats hartelijk gefeliciteerd, je vrouw ook. Dat je een fijne dag mag worden. Ergens heb je het niet verdiend, want je hebt me zo dikwijls gepest en getraind. Er is een fijne dag verder en nog vele jaren. Ja. Hallo oma Piet. Allereerst van harte gefeliciteerd met jullie 50-jarig huwelijk. Dat is toch wel de mijlpaal in je leven. Dus dat is een hele grote felicitatie waard vanaf mijn kleine plekje. Verder wilde ik je nog eventjes vragen of zeggen, net hoe je het noemen wil. Ik heb je altijd beschouwd als een heel goed collega. Wel eens een eigenwijs mannetje. Een puur luxe chauffeur werd je hier altijd voor aangekeken. We hebben ook een hoop strootjes voor de voetjes vandaan gehaald. Maar we hebben het altijd kunnen plooien. Verder zou ik bij deze de gelegenheid stellen om een ander ook de gelegenheid te geven zijn felicitaties over te brengen. Prettige dag en tot ziens nog voor alle twee. Ja, Wiebe. Oma Piet, ik wil ook van deze gelegenheid even gebruik maken om u met uw 50-jarig huwelijksfeest, u en uw vrouw ook te feliciteren. Ik ben niet zo'n prater als Barend, maar het is toch evengoed van harte gemeend. En ik hoop dat u een hele fijne en prettige dag hebt, dat u er nog lang op terug kunt zien.
Beste Piet en Jo, ik heb het voorrecht langs deze weg een woord tot jullie te richten. In verband met je 50-jarige huwelijk. Als collega en vriend hebben we heel wat stormen beleefd. Onze eerste ontmoeting was bij Overdorp in de Tussenbeeksweg, waar je begonnen bent en mijn wagen, de Reo Speedwagon van mij, overnam. En ik heb de eerste Hensel 1, een echte nieuwe auto. De eerste na de oorlog op de weg kwam. Jouw eerste vracht was balen lompen voor Lagendijk. Daarna ben je ook een trekker Hensel met oplegger gaan rijden en heb je jaren papier van Gelder Velzen en Renkum gaan rijden naar Duitsland en België. Wat niet eenvoudig was. En ik heb me nog goed kunnen heugen dat je 's winters, als het laat thuis was in Renkum en het hotel dicht was, je in de fabriek in het oude papier 's nachts ging slapen. Later hebben we nog jaren samen de planning in de Muiden gedaan. Wat voor jou niet zo eenvoudig was. Je was zelf te emotioneel en trok je erg veel van als de chauffeurs het niet met je eens waren. We zaten altijd tussen het wal en het schip. Maar dan gingen we vrijdagavond wel eens stoom afblazen in een café De Brug in de Kennemerlaan. Pot bier en een biljartje maken. Dat werd het wel eens laat. Maar moesten toch zaterdagmorgens vroeg weer op ons post zijn. Maar goed, Piet, nou, daar kun je gelukkig van je pensioentje gaan genieten. En zaterdagmorgens een kop koffie halen. En de laatste nieuws horen. Ik hoop dat je dit nog een tijd kan volhouden. Piet en Jo, ook van mij van harte gefeliciteerd met jullie huwelijk. Althans, met jullie 50-jarig huwelijk. Je ziet dus nu een kleine blik van de planning, de afdeling hier ook. Dat is ook een belangrijke afdeling in jouw leven is dat geweest. Ook jij bent hier begonnen. Ik ook. We hebben vroeger veel samengewerkt. We zien elkaar nog veel bij Zorrewals. Ik zou zeggen, Piet, een hele prettige dag. En tot ziens. Oma Piet, van harte gefeliciteerd met je 50-jarig huwelijk. Als je nog eens een keer een formuliertje hebt in te vullen, dan mag je weer een visie voor me bakken. Ik wens je nog veel gelukkige jaren met je vrouw, je kinderen en kleinkinderen. Ome Piet, van harte gefeliciteerd met uw 50-jarig huwelijk en uw vrouw natuurlijk ook. En heel veel gelukkige jaren verder samen met uw kinderen en kleinkinderen. Oké, ome Piet, gefeliciteerd met uw 50-jarige huwelijk. Zeer verrast kwamen ze hier vanmorgen nog eventjes naar ons toe. U bent een van die oude IJmuidenaren en een van die oudere mensen van Overdorp BV. U bent al bijna twee keer zo oud als ik. Ik vind het heel leuk om dat allemaal nog te kunnen meemaken. En we zien elkaar zaterdagmorgens nog wel eens. Veel succes, veel plezier en veel gezondheid nog voor de komende jaren. Ome Piet, Hans Wijnhout hier. Het is verrassend om hier aan mee te mogen doen. We worden min of meer overvallen door deze ploeg. Ik heb gehoord dat u 50 jaar getrouwd bent binnenkort en ik wens u ontzettend veel plezier op die dag. Ik ken u pas een jaar of 10, omdat wij natuurlijk van Steven Loon afkomstig zijn gekomen. Maar in die jaar of 10 heb ik u wel heel vaak gezien, juist ook in die vrije dagen, omdat u het zo gezellig vindt kennelijk bij Overdorp. Ik heb wel... Ben ik nog steeds in beeld, mevrouw? Ik heb een leuke herinnering aan u altijd en ik zal mijn best doen op uw feestdag te komen feliciteren. Veel plezier. Zo, Piet. En bruid. Ja. Had je niet gedacht dat ik er ook nog op zou komen, hè? Ik kom zo bij. Maar ik wil toch langs deze weg jullie een hele plezierige dag toewensen. En 50 jaar, het is een hele ruk. Ik ben zelf pas aan de 31 toe, maar ik weet wat ervoor komt kijken om dat vol te maken. Erg leuk idee van wat ze voor je aan het doen zijn. Ik hoop dat jullie veel plezier hebben en met nog veel jaren aan deze dag mogen denken. Tot kijk. Ome Piet, van harte gefeliciteerd met je 50-jarig huwelijksfeest. Dat geldt uiteraard ook voor je vrouw. Het is een hele mijlpaal in je leven, denk ik, met alle ups en downs. Ik heb je altijd ervaren als een hele gezellige man. Die ook best wel zijn buien eens kon hebben. En het mooiste vond ik altijd je verhalen van de kattekers die naar zee gingen. En het welbekende verhaal van als het afscheid genomen moest worden van de vrouwen,
En dat in de wandelgangen van het schip de ene tegen de andere hoorde zeggen: wel, Harry, moet je me nou alweer inpassen? Dat is een hit die dus altijd gescoord heeft en altijd blijft scoren. De rest van het verhaal mag je dus zelf tegen je verdere kennissen en vrienden vertellen die het nog niet gehoord hebben. Ik hoop dat je nog, en dat geldt uiteraard ook voor je vrouw en je kinderen en je kleinkinderen, dat ze in gezondheid de zaak nog langdurig kunnen bijwonen. En bij deze nogmaals van harte gefeliciteerd en we zien elkaar nog wel. Succes. Oom Piet, en dan van een van de chauffeurs, ook van harte gefeliciteerd met uw 50-jarige huwelijk. En ja, ik vind het zelf moeilijk om wat te zeggen zo, maar ja, ze duwden het ding ook in mijn handen. Dus nogmaals, van harte gefeliciteerd en een hele fijne dag. Nou Piet, gefeliciteerd met je 50-jarige huwelijk en nog vele jaren erbij. Ja, oma Piet, zoals je ziet is het je eigen plekje en ik sluit de rij, zoals we het allemaal opgenomen hebben. Ik hoop dat je deze kast nog goed kent, wie zoek zal vinden. En je radiootje stond erop. En ik hoop dat je ook hem eens goed in de beeld neemt. En dan neem je hem even in het beeld. Zal ik die stoep even versieren? En dan gaan we daarheen, Joop. Ja, nou zit ik op mijn eigen plek. Oma Piet en tante Jo. Ik richt het even het woord tot het bruidspaar van Leeuwen. Allereerst wil ik jullie van harte feliciteren met jullie gouden en 50-jarig huwelijk. En nog verder veel gezondheid en geluk toegewenst in de komende jaren. En ik wil nog eens vragen aan u. Vertel nog eens een keer een goede mop, oma Piet. Want dat kent u zo goed. Ik heb al zo'n lange tijd geen goede mop meer van u gehoord. En als je nog eens tijd hebt, bakken ze een lekker visie voor ons. Hartelijk bedankt voor de fijne samenwerking die wij gehad hebben. En ik wens u en uw vrouw, oma Piet en tante Jo, een hele fijne bruidsdagen toe. En veel geluk en gezondheid. En je mag je kleindochter, Joke en Otto, wel in ogen heren nemen, want daaraan heb je dit allemaal te danken.